Na 9 wedstrijden wacht Venray nog steeds op haar eerste overwinning. In de reguliere laatste thuiswedstrijd voor de winterstop start het vandaag met de volgende 11 spelers. Op doel Sam Stiphout. In de achterhoede Jesse Romme, Stef van Dijk, Robert Willemsen en Roel Cornelissen. Het middenveld vormen Stijn Brinkman, Bram Kirsten en Janne Peters. En in de aanval moeten voor de doelpunten zorgen Niek Verstegen, Bram Wievermans en Stan Kirsten. Promovendus De Ster onder leiding van John Maas starten met Ruud Schumann op doel, Ruud Heffels, Stan Loog, Davy Hotselmans en Sjoerd van Mulken. In de achterhoede op het middenveld Mike Haberland, Dani Boutsen en Randy Wanten. En in de voorhoede Giel Pirey, Guillermo Lange en Boyd Stoffels. Venray wil het liefst zo snel mogelijk de laatste plaats op de ranglijst verlaten. Een eerste kans van Verstegen wordt gepakt door doelman Schumann. Kom niet bewegen! Daarna is diezelfde doelman die de inzet van Stan Kirsten zodanig raakt dat Verstegen net niet binnen kan lopen. De beginfase is duidelijk voor Venray. Een slippertje in de achterhoede van Venray. Roel Cornelissen speelt de bal zo in de voeten van Guillermo Lange. Lange geeft vervolgens Stoffel een bijna niet te missen kans. De eerste poging van de Ster is direct raak. 0-1 in de 21ste minuut. In de 21ste minuut is de stand geworden 0-1. Doelpunten maken nummer 14, Boyd Stoffels. Venray is dan even van slag en weet even niet echt gevaarlijk te worden voor het doel van de Ster. De tegenstander kan hier op dit moment vrij aanvallen. Giel Pirey is Jesse Romme te slim af. Hij trekt de bal voor en de vrij inkomende Randy Wanten knalt de bal tegen het net achter doelman Stiphout. 0-2 en de wedstrijd is dan 35 minuten jong. Ik weet niet of dat in de koepel is. Ja, doe maar! Gaat niet lopen met de bal, man! Geef de bal, zijn ik eraf! Venray komt er nu op rechts en niet doorheen. Bram Kirsten verlegt het spel naar zijn broertje Stan. Die heeft de versnelling in huis en ziet wederom dat doelman Schumann zijn inzet keert. De bal valt nu echter wel goed voor de rebound en Niek Verstegen glijdt de bal binnen voor de aansluitingstreffer. Vrij kort na de 0-2 komt Venray terug tot 1-2. Frans Koenen grijpt dan in. Niet de eerder aangeslagen Wievermans gaat eruit, maar de wat ongelukkig spelende Cornelissen wordt vervangen door Jeroen Vullings. Diezelfde Vullings kan hier oppikken en de bal verplaatsen naar Verstegen. Die gaat buitenom bij Van Mulken en trekt de bal strak voor. Willemsen is mee opgekomen en die legt bij de tweede paal de gelijkmaker in het net. Kort voor rust staat Venray deels waar het wil staan, op gelijke hoogte van de Ster.
De sterk spelende Bram Kirsten heeft alle tijd en ruimte. De bal geeft hij aan aanvoerder Brinkman. Die speelt met een slim balletje Wievermans vrij en zonder hinder maakt hij de 3-2 door de bal in de verre hoek te plaatsen. Na 10 minuten in de tweede helft staat Venray dan eindelijk op voorsprong deze middag. Lang kan Venray echter niet genieten van de voorsprong. Enkele minuten na de treffer heeft hier invaller Brian de Bie te veel ruimte die onder andere Jesse Romme hem gunt. Hij haalt uit en het moet gezegd een mooie treffer. Het staat nu 3-3. Een voorzet op Verstegen. Die stuit nu letterlijk op de doelman van de Ster. Schoeman kermt het uit van de pijn, maar na oplapwerk kan hij toch de wedstrijd vervolgen. Een ongevaarlijke hoekschop van Venray. Jesse Romme met de bal naar de rechterkant. Van Dijk weer terug op Willemsen. En die heeft een mooie paas op Wievermans in huis. Bram Wievermans omspeelt Randy Wanten en hij legt de bal zo klaar voor Verstegen, die zijn tweede van de middag kan maken. Venray staat opnieuw op voorsprong. Er is nog een kwartier te voetballen. Weet Venray deze stand nu wel vast te houden? Stand Kirsten is nog het meest gevaarlijk na deze treffer, maar beide ploegen scoren niet meer in de slotfase. Arbiter Verstappen fluit na ruim 90 minuten voor het eindsignaal. Een verlossend signaal voor Venray, want de eerste 3 punten is binnen. Venray gaat nu nog op bezoek bij Susteren, speelt thuis voor de beker tegen HVV en mag nog 20 minuten uitspelen tegen Wilhelmina 08. Bram Wievermans, je kan tevreden zijn, denk ik. Jazeker, de eerste 3 punten heel belangrijk voor ons. Dus, ja. Heeft wel lang geduurd, moet ik zeggen. Dat zeker, we hebben er lang op gewacht, maar ik denk dat die vandaag wel verdiend waren. Dan kom je 0-2 achter, dan denk je, oh jee, wordt het weer zo'n middag? Ja, in eerste instantie denk ik dat wel, maar dan kom je voor rust nog goed terug tot 2-2 en dan trek je hem in de tweede helft goed over de streep. Dan maak je zelf de 3-2, kom je op voorsprong. Dan redelijk snel komt de 3-3. Dat is wel weer opnieuw weer een baalmoment. Het is weer een tegenslag, ja, maar daarna maken we weer een goede goal, 4-3. En dan houden we het goed dicht. Dus al met al kunnen we tevreden zijn. Ja, en dan kom je erin. Eigenlijk vrij snel 2 doelpunten voor Venray dat de stand gelijk getrokken. Eigenlijk gouden wissel dan. Ja, eigenlijk wel. Ik heb ze zelf niet gemaakt, maar gelukkig konden we er samen snel 2 maken. En toen waren we ook weer terug in de wedstrijd, dus ja, dat is fijn, zeker. Soms leek het of Venray niet met vertrouwen aan het voetballen was. Kan je daarin vinden? Ja, daar kan ik me wel in vinden, ja. Ik denk dat we dat de laatste tijd sowieso al wel merken dat we weinig zelfvertrouwen hebben. En dat zie je ook in de tegendoelpunten. Iedere week maken we er eigenlijk wel een aantal, vaak. En dan je krijgt er ook vaak gewoon meteen 3 tegen. Dus ja, dat wordt heel lastig als je iedere week er zoveel tegen krijgt. Maar vandaag hebben we gelukkig aan het langste eind getrokken. Als het goed is zijn we nu van de laatste plek af. Dus nu kunnen we gelukkig ook weer een beetje naar boven gaan kijken. En zijn we in ieder geval van die hatelijke 14e plek af. Dus dat is fijn. 1 wedstrijd uit naar Susteren en dan inhaal tegen Wilhelmina. Ja. Dat wordt zeker minimaal 3 punten? Ik denk 6. Kunnen we daaraan houden?
kunnen we, zeker.